Hallo kijkers, veel trainers hier 90 en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Minecraft Way to the Beacon. Ik heb vandaag weer gewoon alle tijd, want de vorige keer had ik niet zoveel tijd. Daardoor hebben jullie maar een aflevering gekregen van 10 minuten volgens mij. Maar deze keer word ik gewoon weer van een kwartiertje. Omdat ik deze keer weer gewoon tijd heb. In ieder geval, de vorige keer waren we op zoek naar iron. En nu vind ik meteen redstone als ik over iron praat. Dus dat is al een goed begin. En daar was die cave wat geen cave was, maar het leek op een cave. En dit is goed voor de XP. Altijd cool. En de vorige keer had ik het er ook over dat ik de regels een beetje veranderd had. Daar wil ik vandaag meer over praten. Namelijk, ik heb er een beetje beter over nagedacht. En wat we gewoon gaan doen is... We gaan... Gewoon even de regels een klein beetje aanpassen, jongens. Want ik weet, het begint op een gegeven moment gewoon te vervelen dat ik honderden afleveringen in een mijn zit. Of honderden afleveringen een rails zit te maken. Wat we gewoon gaan doen is namelijk, ik ga alle achievements proberen te halen. Daar had ik het gisteren ook wel over, ik zal het even herhalen. Ondertussen dat ik moet verder mijn. In ieder geval, we gaan gewoon alle achievements proberen te halen. Ik verplicht mezelf niet meer tot het halen van alle achievements, want als het gewoon echt niet lukt, of ik moet echt meer presteren dan, ja, ik heb gedaan. Bijvoorbeeld met het rails, dat ik dan nog honderden verder moet. Ja, dan doen we het gewoon niet. Of die skeleton, als ik dan gewoon zo'n super bow heb, en van heel ver schiet en hij komt dan gewoon niet, ja... We gaan gewoon alle achievements proberen, maar ik verplicht me niet meer tot het doen. Tot het allemaal, ja, halen. In ieder geval doe ik dan net zoals bij alle andere games. Ik laat jullie het principe zien. Verder telt de regel van bij de Wither, laatste slag met het drakenei, telt tot nu toe nog. Als er veranderingen komen voor die regel, zal ik het zeker doorgeven, maar tot nu toe heb ik echt geen enkel bezwaar bij die regel. Dus gaan we het gewoon doen. En alleen wat wel weer veranderd is, is de regel van de beacon. We gaan natuurlijk naar die beacon toe, maar ik ga die beacon niet meer aanzetten met diamond blocks. Want als jullie het hebben gezien... Ben ik echt heb ik echt al 200 afleveringen gemaakt. En ik heb nog maar net... Of nou, nee, ho. Ik heb geen 200 afleveringen. Bijna 200 afleveringen. Binnen een maandje of zo ben ik alweer bij de 200. In ieder geval zijn we al over de 150 heen. En ik heb net een full setje diamond kunnen maken. Dus wat we gewoon gaan doen is... We gaan die beacon aanzetten. Full power. Alleen het maakt nu niet meer uit welke soort. Ja, grondstof gaan we gebruiken. We kunnen het met ijzer doen. We kunnen het met goud doen. We kunnen het met diamonds doen. En we kunnen het met emeralds doen. Als we in ieder geval maar gewoon. Ja, alles activeren. Maar die regel van dat het bij het dorpje moet. Het begindorpje. En dat het moet aangezet worden tijdens dat we een music disc afspelen op een music box. Die geldt nog steeds. Maar jongens, dan hou ik jullie een beetje up-to-date over de regels. Want anders was er echt geen beginnen aan. Ik hoop dat jullie dat begrijpen. En als jullie er niet mee eens zijn, zet het dan even in de comments neer. Want zo gaat het gewoon niet. Want dan ben ik echt honderden... Wat zeg ik? Duizenden afleveringen bezig. En dat vindt niemand leuk. Maar oké. We waren bezig met iron halen. En dat gaan we dan ook zeker verder doen. En ik ben de hele tijd vergeten om opzij te gaan. Dus laten we dat... Goud! Mooi! Daar ben ik ook heel weinig tegengekomen de laatste tijd. Het begint steeds zeldzamer te worden, goud. Oh, dat was het. Ook twee. Nou, wat veel. En hier is niks. Mijn inventory zit nog
aardig, is aardig nog leeg. Deze, ja, is ook aardig, ja, is aardig nog leeg. Hoeveel iron hebben we? 19. Oké. En we zijn wel weer bijna level 30. We krijgen meer levels dan iron. Op deze manier, maar oké. Dus het gaat ook wat worden als we straks echt 120 blocks iron of gold of diamond of emerald moeten maken. Of krijgen. Of minen. Dat gaat ook lang duren. Niet zo lang als allemaal diamonds. Maar ja, wel langer dan eventjes. Want dat is nog wel heel een heleboel. Ik vraag me eigenlijk wel af, waarom kan je zo'n beacon niet aanzetten met redstone? Het zou toch mooi geweest zijn als je zo'n ding aan kon zetten met de redstone blocks. Dan had ik namelijk alle blocks al. Want ik heb echt veel te veel redstone blocks. Bijna 2 stack. Nou, dat is nog weer net niet genoeg. Blocks van 120 is meer... Nee, nog niet eens 2 stack. Maar ik heb dan nog net niet genoeg. Maar je kan het ook daarmee nog niet eens aanzetten. Of lapis lazuli zou ook handig zijn geweest. Maar ja. Of coal blocks. Maar ja, dat kan weer net niet, hè. Zou Minecraft echt moeten veranderen, dat het ook kan. In ieder geval, gaan we gewoon even verder. Met het halen van iron. En rechtdoor. En dan ga ik gewoon weer mooi opzij. En jullie weten wat er gebeurt als ik iron zit te zoeken. Of ik ga met een volle inventory terug, of als al mijn pickaxe op zijn. Dat zijn gewoon de regels. Dus jongens, niet vragen van wanneer stop je eens met mij en je hebt al heel veel iron. Nou, tot al mijn pickaxes op zijn. Of ik genoeg... Laat ik gewoon zeggen of mijn inventory zit vol. Nou ja, ik kom wel terug met level 30. In ieder geval. Dat is in ieder geval wel positief. Dat dat gebeurt. En we zijn weer level 30. Dat betekent dat we... Als we deze aflevering... Alle pickaxes kapot krijgen en terug naar huis gaan... Betekent dat dat ik de volgende keer... Weer iets ga enchanten. En dat we zo dichter bij... The End komen. Omdat ik pas als alles... Geëchant is, alles. Echt alles geëchant is. Full diamond, alle diamond tools en zo. Die kunnen geëchant worden. Geëchant zijn. Plus een bow. Ga ik naar de Ender Dragon. Of naar The End. Laten we het eerst zo houden. Naar The End. Alleen gaat het dan wel een poos duren voordat ik heel veel Endermans heb gevonden. Om van die Ender Eyes te maken. Ook al heb ik er nu 2. Hoeveel heb je er nodig om zo'n stronghold te vinden? Laat ik zeggen 10. Je hebt er 10 nodig. Je hebt er 10 nodig, oké. Okay. Dan gaan we er dus gewoon 10 bij elkaar verzamelen. Want dat betekent nog 8. Dus dat we nog heel wat endermens tegen moeten. Omdat ze niet allemaal een enderpearl droppen. En met een beetje pech... Gaat mijn blazepoeder ook nog een beetje op. En moet ik ook nog naar de nether. Nou ja, ik hoor water. Ik hoor water. Zit hier toevallig water? Het is wel een beetje donker hier. Dus we gaan het even lichter maken. Nee, niet dat. Ik zie geen water. Maar ik hoor het wel. Redstone. Echt, ik weet niet waarom. Maar het enigste wat ik echt vind, als ik ga mijnen, is tegenwoordig alleen maar redstone. Redstone, redstone en redstone. En ik hoor ook lava. En daar ben ik nou weer net niet positief over. Nou, ik denk dat eerder mijn pickaxe kapot is dan mijn inventory vol zit. Zo, nou, rechtdoor. Ik weet niet waar het meertje zit. Ik weet wel dat die lava nu onder me zit. Door die... doordat ik even een soort ding had. Dat ik door de bodem heen kon kijken. Weet ik dat die lava daar zit.
En dat ik daar dus niet naartoe wil. Tenzij hij nu ook opeens voor mij zit. Dat zou dan heel slecht wezen. Ik hoor zombies. Oké, dat geeft mij wel meer interesse in waar dat geluid vandaan komt. Waar komt dat geluid vandaan? Waar komt dat geluid vandaan? Nou, dit is redstone. Dan gaan we gewoon even weer wat redstone pakken. Want van redstone kan je nooit genoeg krijgen of hebben. Ik krijg opeens lagspike. Dus dat betekent dat daar een heleboel gegenereerd moet worden. Gegenereerd. Dus er moet daar wel wat zitten. Misschien wel een stronghold. Dat zou mooi zijn. Oh, daar is water. Daar is water. Ik ben benieuwd. Waar we ons nu weer in beland hebben. Oké, waar hebben we ons nou weer in beland? Oh, een soort ravijntje. Een soort ravijntje. Een dubbelcross ravijntje. Oh. Verlichting. Iron. Oké, dat nemen we gewoon even mee. Oké. Goud zag ik hier ook. Dat nemen we zeker mee. Want dat is heel erg zeldzaam. Nou ja, ik kom het bijna niet tegen. Waarschijnlijk is het gewoon... helemaal niet zeldzaam, maar ja. Ik vind het wel heel erg zeldzaam. Nou ja. Goed dat je bent opgeblazen. Nog meer goud. Oké. Met de hele stapel goud kunnen we er weer mooi tegenaan. Ook al zocht ik iron, goud is ook handig. En wat is dat? Wat is dat daar? Oh, lapis. Neem we ook even mee, handen voor je chanten. Oh. Redstone. Nou ja, ik ga maar niet te veel afdwalen. Want ik ken mezelf. Ik ga weer verdwalen in dit soort grotjes. Of in dit soort ravijnen. Ik ga even een meloentje eten. En dan ga ik even dit pakken. Mijn koeken pork chops. Ik ga daar naar voren proberen te zwemmen. Zwemmen, kom op. Ik kan het wel. En dan moeten we hier naar beneden. Oké. Dicht. En dan gaan we gewoon even die kant op. De pickaxe is nog niet kapot, dus we kunnen nog allemaal oors vinden. Oh, redstone. Weer redstone. Tot nu toe vinden we alleen maar redstone. Bestaat er niets anders? Bestaat er niks anders dan redstone? Rechtdoor. Rechtdoor, rechtdoor. Schepje. Die kunnen we heel snel doorheen scheppen. Ik hoor een spider. Zal toch geen spider spawner zijn, toch? Wat ik hoor. Want daar heb ik... daar heb ik er al een van. En dat hoeft niet nog een keer. Het kost me veel te veel werk. Nou, rechtdoor, rechtdoor, rechtdoor. Nou, ik hoor wel een spin. Dus ja. Maar waarschijnlijk is het gewoon een normale spinner. Die kant op. Want we hebben kool gevonden. En heel wat lava. Zo. Kool. Oh, kijk eens aan.
We hebben ook de jaarlijkse lavaput gevonden. Oké, lava. Nee, redstone. Ken ik het verschil tegenwoordig niet meer tussen lava en redstone? Oh, maar dit is die andere kant van die grot. Oké, zijn we dus wel naar de overkant gegaan. Terwijl ik verwachtte dat we dat gewoon niet gingen doen. Omdat ik niet te veel wou treuzelen met redstone pakken en zo. Oké, we hebben het toch gedaan. Oké. Waarschijnlijk is mijn pickaxe binnen 2 slagen kapot. Oh, nog niet eens. Nu is hij kapot. Nou, ik heb geen pickaxe meer. Dat betekent dat we terug gaan naar huis. En als ik thuis ben, dan hou ik het voor gezien, jongens. Want we zitten alweer over de tijd. En hoe ver is het nog naar huis? Volgens mij niet zo ver. Volgens mij zie ik... Nee, dat kan niet. Ik kan niet zien waar, hoe ver het nog is. Want het had zo'n heel vervelende voorbijgang ding. En als ik die mis, dan kan ik dus zometeen de hele tijd weer teruglopen. Dus, please laat mij die niet missen. En volgens mij heb ik hem al. Waar is het? Hoe ver is het nog? Weet je, ik heb zo'n vermoeden dat ik al voorbij dat ding ben gelopen. Echt, dit is altijd zo'n irritant stukje, omdat je hier zo voorbij loopt. Oh nee, nog niet eens. Ik was hier niet voorbij gelopen. Ik wou al bijna teruggaan. Maar dat was helemaal niet nodig. Want ik was er niet voorbij. Oké, terug naar huis. Hier even omhoog zwemmen. Zwemmen. Kom op. Hop. Beetje sneller. Beetje rennen. Maar het water verdraagt wel heel erg. Springen. Nee, spring. Ja. En dan naar boven. Naar mijn huis. Die kant op. Deze kant. Oké. En dan zijn we er. Kijk eens, de volgende keer ga ik weer iets enchanten, maar dat zien jullie de volgende keer. Want voor nu ga ik zeggen, kijk eens, duimpje omhoog. Help je mij, help het kanaal mee. De volgende keer gaan we ook proberen om rails te maken. Maar dat zien jullie ook de volgende keer. Want voor nu ga ik zeggen, doei!